zich past wel, maar ook weer net niet, hè. Henriette. Er is een dichter aan verloren gegaan. Er beweegt wat. Ze is het zelf. Ja. Hallo, wat gebeurt er? Hi. Henriette. Ja. Of is het Henriette? Henriette. Henriette. Wat gebeurt er? Nou, het verbaast me dat ze thuis is. Net. Net. Ik heb gewerkt. Kijk. Ja. En in de zorg? Thuiszorg. Thuiszorg. Groene Kruis, ja. Oké. Ja, dat is een beetje verbaasd natuurlijk. Ja, ik ben heel erg verbaasd. Maar kent ze het programma Onderweg? Van Ja, ken ik. Ja. En ja, pas geleden waren we ook nog in IJsselstein en we dachten van, laten we nog eens een rondje rijden. Ja. En toen reden we door de straat en Ja. toen zochten we de versierselen. Ja, leuk. Ja. En ja, er is een dichter aan verloren gegaan die spreuk gemaakt heeft. Ja, dat is een vriendengroep van ons doet dat. Bij iedereen die 50 werd bij ons in de vriendengroep, zetten we een spandoek en wordt er door de vriendengroep een spreuk gemaakt die van toepassing is op degene die 50 is geworden. Wat leuk. Leuk hè? Ja. En hij kent ze mee leven met wat ze Ik kan daar heel goed met leven, ja. Ja, het klopt wel zoals het er staat. Maar Ja, ja, twee dingen die je dicht aan karakteriseren. Dat is Ja. dus echt een zorgzaam type. ja. Ik heb een dochter met een beperking. Daar zullen ze op doelen dat ik thuis zorg. En ik werk in de zorg. Ik werk bij het Groene Kruis. Van Rij Oost buiten het team. Dus ja, ik werk in de zorg. Ik ben dan inderdaad 's avonds vooral op de bank te vinden onder een dekentje. Vind ik heerlijk. Ja? En, Of is man dan humorplaatsen onder een dag? Ja, soms ook wel inderdaad. En ik speel bij Chanté, dat is een orkest hier in IJsselstein. Speel ik saxofoon, dus dat klopt allemaal precies wat er staat. Saxofoon? Ja. Oké. Ja. Ja. Dat snap ik even niet. Dat is mijn dochter, die wordt binnenkort 18. En we hebben besloten om toch, 18 is een mijlpaal en 50 is een mijlpaal. En dat hebben we afgelopen zondag samen gevierd. Oké. Dus, samen 3 met mijn kinderressen. dochter. 3. Owen, Jarno. En Lois. En Lois. En Lois, de middelste, die werd 18. Ja, klopt helemaal. God, dan is ze al... en de jongste is? 16. 16 en de oudste? 20. Oh, dan Ja. moet je met de tussenpozen van 2 jaar. Ja. Oké. Ja. En waar is Lois nou? Die is op school, die zit op speciaal onderwijs, dus dat is ook meteen het meisje met de beperking waar ze op doelen dat ze thuis zorgt. Die zit nog op school. In Tegelen zit hij op Impuls. De vroegere Vijverhofschool. Ja. Ja, Gaan ze nog Tegelen? gans naar Tegelen. Maakt dat onderdeel uit van de Nieuwe Munt? Dat is Dat er gaan ze- tegenover, ja. Oh, ja. Ja, dat is er tegenover, Ja, ja. dat Dat ligt- complex dat ligt bij elkaar. Ze doen vanuit de Impuls ook bij de Nieuwe Munt stage lopen, dus dat is een heel Ja. mooi concept. Ja, we hebben wel eens een onderweg opgenomen Ja, hoor. Bij ja. zo'n wie noemen ze dat? Zo'n kamer voor dagbesteding. Ja, ook. ja, En, dat kan. Ja, ja. Enorm klopt. gezellig. Ja, dat klopt. En wat is de beperking van Lois? Lois het syndroom van Down. Dus dat is een verstandelijke beperking, aangeboren syndroom van Down. Ja. Ja. En wat is Ja. het voor, bijna 18 hè? Dan moet ik zeggen, Ja. wat is het voor een kind? Wat is het voor een meid? Een hele vrolijke,